Vandaag verschijnt het eindrapport van de parlementaire enquêtecommissie over het VIRA-debakel. En dat moet antwoord geven op de vragen: wie heeft er fouten gemaakt en hoe kon dat? Meer dan 15 jaar politieke besluitvorming voor een trein die uiteindelijk maar een paar weken heeft gereden. In Den Haag staat parlementair verslaggever Inge Lengton. Inge, goedemiddag. Jij hebt de stukken al gedeeltelijk ingezien. Wat zijn nou de belangrijkste conclusies? De conclusies zijn werkelijk snoeihard. De reiziger is in de kou laten staan, concludeert de enquêtecommissie VIRA. Twee hoofdschuldigen worden in eerste instantie aangewezen. Dat is de staat en de NS. De staat had vooral geldtekens in de ogen, heeft financiële belangen voorop gesteld. De NS had vooral de eigen positie voor ogen. Wilde niet de monopoliepositie verliezen en heeft echt alles op alles gezet om dat te verdedigen. Reiziger is de gebeten hond. Oké, dus dit zijn de belangrijkste schuldigen. En Mansveld dan? Ja, Mansveld is eindverantwoordelijk. Als je het rapport doorleest, zie je dat er verschillende bewindspersonen zijn geweest die steken hebben laten vallen. Mansveld, hè, zo zijn de spelregels, is daar eindverantwoordelijk voor. Zij heeft tevens, zo staat er in het rapport, de Kamer verkeerd geïnformeerd. Dat geldt als een politieke doodzonde. Dat deed zij als het gaat om het inspecteren van de VIRA-treinen. Zij heeft de Kamer gemeld dat inspectiedienst dat niet mag doen. Dat is niet waar. De enquêtecommissie oordeelt daar hard over. Dat is het verkeerd informeren van de Kamer. Daarnaast heeft zij een hele belangrijke rol gespeeld bij de afwikkeling van de VIRA. VIRA is na 40 dagen al gestopt. Reiziger zat zonder trein. Het kabinet heeft NS vervolgens opnieuw toegestaan om het vervoer te gaan doen op de hoge snelheidstrein. En de enquêtecommissie vindt dat op zijn minst verbazingwekkend, verwerpt dat ook. Waarom? Omdat de NS natuurlijk grove fouten heeft gemaakt. Maar het kabinet heeft vooral gekeken weer naar de portemonnee. De financiële belangen zijn afgewogen en niet de belangen van de reiziger. Ja, dat zijn ernstige aantijgingen. En Mansveld zit echt diep in het nauw. Ja, nou zat ze al vaker diep in het nauw de afgelopen tijd, ontsprong steeds de dans, mocht blijven zitten. Ja. Zou dit haar val kunnen betekenen vandaag, Inge? Ja. Het zou absoluut haar val kunnen betekenen. Dat heeft zij in eerste instantie zelf in de hand. Zij zou er zelf conclusies aan kunnen verbinden. Haar partij kan dat doen. Gebeurt dat vandaag niet, dan volgt er een debat over dit rapport. En dan mag de complete Kamer zijn zegje doen. En zal Mansveld met een heel goed verhaal moeten komen, wil zij in het zadel blijven. Oké, dankjewel Inge Lengton voor nu.